Met spooklets heb ik gezegd, het is een walkthrough. He, je wandelt er doorheen en ik wil geen systeem hebben wat daar in rond draait, waarin mensen gaan zitten in karretjes en al die dingen meer. Wat een spookman is op een kermis. Ik wil zoveel mogelijk mensen het laten zien. Dus ik zat wel te denken, het moet een groot toneel hebben. Waar je erop kijkt, waar je erin kijkt, waar je eronder kijkt en al die dingen meer. En zo langzamerhand ontstonden dan allemaal van die elementen die je tegen elkaar aanschoof. En op een gegeven moment zei ik, oké, als we dit gaan maken, dan komen er straks wel een aantal vragen, maar die zijn oplosbaar. He, wij gaan niet met wagentjes doorheen, wij lopen ergens doorheen. We hebben hier een grote zaal, we weten niet wat erin komt, ik noem het geestenopera, spookenopera. Mooi moet dat zijn, het moet mooie muziek zijn. Het moet niet angstig maken of dit laten doen, dat mag niet. Maar het moet een zekere rilling teweeg kunnen brengen.